Het wie een van de warmste winters in de Aronne 40 jaar. En dus waard de ijsbaan van Sumar weer net broekt. Het wie in alle opzichten een winter van neert, zei de lokale waarman. Je kunt eigenlijk wel zeggen dat we helemaal geen winter hebben gehad. We hebben vanaf december een aantal dagen gehad waarin het 's nachts een klein beetje vroor. En dan was het overdag al heel snel weer boven nul. En eigenlijk kunnen we wel zeggen dat het bijna elke dag te warm is. De oorzaak van het zuterige winterwaar vindt Strijker in zijn kaarten. Al meer dan 40 jaar is hij dwaande met het waar. En dus weet hij waar het dit jaar misgien is. De grootste oorzaak is de straalstroom. En dat is een windgebied op een kilometer of 10 hoogte. En de ligging daarvan is heel erg bepalend voor de winter. En die ligging is eigenlijk de hele winter op zijn ongunstigst. Ek de komende weken verzucht Strijker geen stevig winterwaar. Ijs op de baan in Sumar bloot voor eerst een utopie. Ze hebben half december hebben ze de baan onder water gezet. En in december is het 1 nachtje met -7 geweest. Toen lag er een dun vliesje ijs, dat was 2 dagen en toen was dat weer gebeurd. En sinds eigenlijk december is hier geen ijs gelegen. En ik denk ook niet meer dat dat dit jaar gaat gebeuren. Het bloot wetter de komende week? Ja, het blijft water en de eendjes die kunnen hier rustig rond blijven zwemmen. Er gebeurt helemaal niks meer. Ik denk dat de winter nu, dat je daar gewoon een dikke streep onder kunt zetten.